Hallo, beglaal zijn mensen existeren. Zijn de Welt umgehen? Ik kan lachen. Blijf zijn mensen draaien. Ja, draag staan hem. Open the rivers. All gates break loose. Alles is offen. Hey, Mr. George. How much you paid? Ukraine, toit the fish. De mogen is all los. Hallo. De rule is, die mist enjoyen wat dit is. Hallo. Als die enjoys dan arbeid. You don't work a day. Dan gaan we chillen. Hallo, ik heb de camera van oven. Ja, ze schmettert. Besser niet, sie schmettert weer. Kleine raapstukels. Same employees in a new job. Wat heeft hij gedaan, wat? Hallo, I lift those. Hallo, mijn boot hebben Ukraine, brengt erop met helikopters hazer. Als de eerste uninstalled. Oké, dit is typical, hallo. Het zweite dat is zeker typical. Dat is de oudste met de heilo, hallo. A Shire van Bijmer. Hij gaat windshovelen. Vraag ik nog met dat hij gaat windshovelen. Automation, automation. Get the test in camp. Draaien naar garbage. Hallo, nächste Woche zitten we met dit te stakken. 15 kinderen pushen naar garbage. This is Abisel Status.